Dit nummer met René is natuurlijk een unicum. Dat krijg je misschien nooit weer en daar moet je van genieten. We hebben al eerder gezegd, het is een cadeautje. Dat gaan we voorzichtig uitpakken en ja, gelukkig is het pakje nog steeds niet helemaal geopend. Dus ja, we zijn super blij dat het zo goed gaat. Ja, en voor de rest zijn we toch allebei weer aan het nadenken van wat gaan we verder doen. We hebben wel besloten om samen ook nog te gaan zitten, een keer een dag of een paar dagen en liedjes schrijven. We hebben inmiddels ons eerste liedje gemaakt, die hebben we aangeboden aan een van onze collega's. Ik ga er nog niet te veel over vertellen. En ja, dat is waarschijnlijk de eerste die een liedje van ons gaat opnemen. En we hopen nog meer nummers te gaan schrijven. Het was een beetje een twijfelgevalletje, maar wij denken toch dat de tekst net iets te schuin is om het zelf te gaan doen. Misschien ook weer niet. Maar ja, dat is een keuze die je maakt. En wij hebben iemand gevonden waarvan wij dachten van nou, daar past het gewoon perfect bij in zijn lijn. Ja, en dan moet je ook een keer wat weg durven geven. En wij hopen alleen maar dat het een succes wordt. En ja, dan zijn wij al heel blij. Nu is er ook een gevleugelde uitspraak die jullie eigenlijk ook weg hebben gegeven. Waar nu ook een single van is gekomen. Ja, nou ja, goed. Ik moet zeggen, kijk, we zaten natuurlijk met z'n allen in Turkije. En ook de gebroeders Ko, want daar heb je het uiteraard over, die zaten erbij. En die jongens waren mee met de badjassen, met die tekst erop. Ja, en hun hebben gemeend om daar ook zelf een liedje van te maken. En ik heb hem inmiddels gehoord. Ik vind hem leuk. Tuurlijk moet je een liedje een paar keer luisteren. En ja, zo ieder zijn eigen ding. Dus er zullen misschien nog wel meer tegeltjes wijsheden op de markt gaan komen. Ja. We hebben natuurlijk gelijk gezegd, wat gaan we doen? Gaan we meer nummers schrijven? Misschien een heel album met tegeltjes wijsheden. Maar ja, weet je, het moet ook niet te voor de hand liggen. We hebben altijd gezegd ook van dingen moeten op je pad komen. Dus met dit liedje gebeurt. En we genieten volop. Kijk, René en ik zijn natuurlijk hele goede vrienden en collega's van elkaar. We gaan absoluut verder met hetgene wat we leuk vinden, het liedje schrijven.